Hele goede morgen hier bij Hengsthouderij Bosma in Kollumerswaag. Mooie keuringsdag. Ik sta hier met mijn collega's Dick Brummel, Wil Thijssen en aspirant jurylid Antje Holtrop. We beginnen vandaag met een aantal veulens. Dan hebben we een flink aantal veulenboekmerries voor opname. We besluiten met een rubriek graadverhoging en 2 hengsten. En afwezig zijn een drietal nummers, maar die zal ik zo even doorgeven. Die heb ik even niet paraat. We wensen u heel veel succes, de inzenders. En de mensen die via de livestream meekijken, veel kijkplezier. Ja, de nummers 11, 15 en 27 zijn afwezig vandaag.
Ja, hierbij de uitslag van het eerste hengstveulen die we nu beoordelen, catalogus nummer 2. Het is een zeer goed ontwikkeld, hoogbenig, langgelijnd veulen. Die iets meer expressie in het hoofd zou mogen zijn. Een beetje bol in de heusbeen. De hals heeft voldoende lengte en de hoofd-halsverbinding is voldoende licht. Zou iets verticaler gesteld mogen zijn. In de romprichting is hij op dit moment wat neerwaarts. Heeft goede kwaliteit beenwerk, ook correcte standen. Veulen stapt met veel lichaamsgebruik en is actief in stap. In draf heeft hij een heel functioneel bewegingsmechanisme. Zou iets meer oprichting mogen tonen. Maar hij krijgt een eerste premie vandaag. Gefeliciteerd. The result of number 2. A first premium for this foal. It's a long-lined, well-developed foal. The breed expression could be a bit better. The nasal bone is a bit convex. And also the direction of the neck could be a bit more vertical. It's a long-lined foal, high-legged. The direction of the body is a bit downhill. He had good quality leg work. The walk was regular and active. And in trot, he showed a good use of the hind leg, good moment of suspension. A bit on the posture could be a bit more uphill. He gets a first premium.
Ja, een hele mooie start hier vanmorgen in Kolmerswaag. Wederom een hengstveulen, catalogus nummer 1. Een hengstveulen die heel veel rasuitstraling heeft, veel expressie in het hoofd, een hele fraaie halsvorm, verticaal gesteld. Echt een heel aansprekend veulen wat dat betreft. Ook goed ontwikkeld. In de bouw zouden we de bovenlijn graag wat sterker zien. Beenwerk heeft voldoende kwaliteit. De voorbeenstand is op dit moment Frans, dus dat zou een beetje in de gaten houden. Het veulen stapt met veel lichaamsgebruik en veel ruimte. En in draf toont hij veel schakelend vermogen, veel souplesse, ook voldoende opwaarts. Dit veulen krijgt ook een eerste premie. Result of number 1. It's a foal with a very good breed expression, a very noble head and a very good shape of the neck, vertical direction of the neck. It's a well-developed foal, could be a bit stronger in the top line. Good quality of the leg work. The stances of the forelegs is towing out. He had a good walk, good length of strides, and in trot he showed a lot of suppleness. And a good posture, so also a first premium.
Dan hierbij de uitslag van catalogus nummer 3. Veulen ook wederom met veel rasuitstraling. Een edel hoofd, een verticaal gestelde hals. Veulen zou niet in de hoogte, maar qua bespiering wat meer ontwikkeld mogen zijn. Is voldoende hoogbenig, bovenlijn zou sterker mogen en het kruis is wat hellend. Beenmerk heeft voldoende kwaliteit, het achterbeen is erg sabelbenig. De stap is goed, sluit goed aan. In draf is het veulen heel lichtvoetig, brengt het schof mooi omhoog. Het veulen krijgt een tweede premie. Result of number 3. It's a foal with a very good breed expression, again, a noble head and a good shape of the neck. In the conformation, he is well developed, but he could have more muscles. Also, the top line could be a bit stronger, and the croup is long. The walk is regular and good length of strides. In trot, he is very light-feeted, with a good posture and good suppleness. He gets a second premium. Ik heb nog één over. Plezierige keur. Voilà.
Ventje. Ja, dan hebben we nu het eerste merrieveulen in de baan, want catalogus nummer 4 was afwezig. Dat geldt ook trouwens voor catalogus nummer 6. Hierbij de uitslag dus van catalogus nummer 5. Een heel rastypisch veulen, edel hoofd. De hoofd-halsverbinding die, zou wat lichter mogen, wat meer neklengte, maar wel weer een mooie halsvorm. Veulen is voldoende correct gebouwd, met name sterke lendenen en een goede kruisligging. Beenwerk heeft voldoende kwaliteit en goede standen. De stap zou wat overtuigender mogen, wat meer ruimte mogen hebben en ook wat meer tact mogen tonen. In draf is het veulen heel lichtvoetig. Zou daarbij wel wat meer schoudervrijheid mogen hebben en zou het achterbeen ook nog iets meer onder de massa mogen plaatsen. Wel positief is het lichaamsgebruik in de draf. Het veulen krijgt een tweede premie. The result of number 5, it's the first. The result of number 5, it's the first filly. She's 3 months old. She has a very nice head and a good shape of the neck. The poll could be a bit longer and the head-to-neck connection is a bit heavy. She could be a bit more long-lined. She has strong loins and a good position of the croup. Good quality of the leg work and good stances. The walk could be more regular and put her hind leg more under the body, and she could also place her foreleg more forward. She gets a second premium.
Ja, dan hierbij de uitslag van catalogus nummer 7. Is een veulen met een voldoende sprekend hoofd, die wat meer neklengte zou mogen hebben. En ook de hals zou wat verticaler gesteld mogen zijn wat rastype betreft. Het veulen is goed ontwikkeld. Op dit moment wat naar voren gebouwd. Het kruis zouden we graag minder hellend zien. Het veulen is op dit moment wat bokbenig. En dat betekent dat de knieën in het voorbeen een beetje naar voren staan. Dat kan een stukje ontwikkeling zijn, dus dat wordt later meestal wel beter. De achterbeenstand is een beetje recht. In stap zou het veulen meer mogen overtuigen. En in draf krachtiger onder de massa mogen plaatsen. Veulen krijgt een derde premie. Result of number 7. This filly gets a third premium. It's a well-developed foal. She has a noble head. The head-to-neck connection is heavy. And the direction of the neck is a bit horizontal. It's a bit built on the forehand at the moment. And he has a very straight hind leg and he is a bit buck-kneed. The walk could be more regular and in the trot she could place her hind leg more powerful under the body. So a third premium.
Ja, we zijn begonnen met de eerste groep veulenboekmerries voor stamboekopname. In de baan catalogus nummer 8, een 11-jarige merrie met een stokmaat van 1,66. Een merrie die ruim voldoende rasuitstraling heeft, voldoende expressie in het hoofd. Een voldoende lichte hoofd-halsverbinding en een voldoende lange hals. De merrie is royaal ontwikkeld, zou wat sterker in de bovenlijn mogen. En ook het kruis is lang, maar wel wat hellend. Beenwerk, voldoende kwaliteit. De bouw van het spronggewricht zou wat correcter mogen. De stap zou meer lengte mogen tonen en ook meer buiging in het achterbeen. In de draf voldoende tact. Zou het achterbeen resoluter onder de massa mogen plaatsen en ook wat meer schoudervrijheid mogen tonen. De merrie wordt vanwege haar goede rastype en voldoende bouw opgenomen in het stamboek. The result of number 8. It's an 11-year-old mare. Height at withers is 166. It's a well-developed mare, sufficient long-lined. She has a nice expression in the head. The head-to-neck connection is sufficient light. In the conformation, her top line could be stronger, especially the loins. And the croup is long but very sloping. The hock joints could be more correct. And also in the walk and trot, she could be more powerful. She is accepted in the studbook. Nee, dan kan Federico het ook wel doen. Nee. Die kan wel stappen.
Hierbij de uitslag van catalogus nummer 9. 6-jarige Mary. Mary die royaal ontwikkeld is. Mary die iets meer expressie in het hoofd zou mogen hebben. Voldoende lange hals. Mary die voldoende lang gelijnd is en voldoende sterke lendenpartij heeft. Ook een lang kruis. Stamboek vandaag. The result of number 9. She is accepted in the studbook. No premium. It's a long-lined mare. The head could be more noble. The top line is sufficient. A very long croup with a good position of the croup. Legwork good quality. The walk could be more regular and also in trot. Good bending in the hocks, but could place the hind leg more under the body. Pak het bakje over links naar rechts. Ja. Wow.
Ja, hierbij de uitslag van catalogus nummer 10. 5-jarige veulenboekmerrie. Een merrie die meer rasuitstraling zou mogen hebben. De hals komt vrij diep uit de borst en zou verticaler gesteld mogen zijn. De merrie is voldoende lang gelijnd. Heeft veel schoft, maar valt daarna een beetje weg achter de schoft. Zou ook wat meer voorbeenlengte mogen hebben, wat opwaarts gebouwd mogen zijn. Zou meer kwaliteit in het beenwerk mogen hebben. In beweging mist hij op dit moment zowel in stap als de draf de tact. Dus helaas kunnen we hem vandaag niet opnemen. The result of number 10. It's a mare that could have more breed expression. In the conformation, the legwork could show more quality. And the walk and trot were both not regular, so she is not accepted today in the stud book.
Ja, de tweede groep opnames, een drietal 4-jarige merries. Te beginnen met catalogus nummer 12. Merrie met een schofthoogte van 1,64 meter. Merrie die voldoende rasuitstraling heeft. Voldoende correct is in bouw. In het beenwerk zouden we graag meer kwaliteit zien in de rechtersprong. De stap en de draf zouden beide meer lichaamsgebruik en meer kracht mogen tonen. De merrie wordt opgenomen in het stamboek. The result of number 12. It's a 4-year-old mare. Height at width is 164. She has sufficient breed expression and sufficient conformation. The right hind hock could have more quality. And in both walk and trot she could show more suppleness. She is accepted in the studbook.
Goed zo. Huh? Huh? Even stappen alsjeblieft. Hierbij de uitslag van catalogus nummer 13. Een merrie van 4 jaar met een stokmaat van 1,66 meter. Een grootramige merrie die wat rasuitstraling betreft een erg horizontale halsrichting heeft. Ook het hoofd zou iets meer expressie mogen hebben. Merrie is correct gebouwd met een goede bovenlijn. Beenwerk voldoende kwaliteit. Voorbeenstand zou wat correcter mogen. Dat zie je ook terug in de bewegingsafloop. In de stap mist de merrie helaas tact. En ook in draf heeft de merrie moeite om de coördinatie te vinden. Helaas, met name vanwege de stap, wordt de merrie vandaag niet opgenomen. The result of number 13, height at width is 166. It's a mare that could have more breed expression. She has a very horizontal direction of the neck. She has a good conformation, good quality of the leg work, but the stance of the foreleg could be better. The walk, she is not regular. And in trot, she also has difficulties with the balance. So because of the walk, she is not accepted today.
Ja, en hierbij de uitslag van catalogus nummer 14. Ook een 4-jarige merrie met een stokmaat van 1,62. Merrie met veel behang. Merrie met ruim voldoende rasuitstraling. Merrie die in de bouw wat driedelig aandoet, wat geslotener zou mogen zijn in de bouw. En ook een wat opwaartse romprichting mag hebben. Kwaliteit beenwerk, zowel in de voorknieën als in de sprongen, zou beter mogen. Helaas zien we in zowel de stap als de draf te weinig tact. En wordt de merrie vandaag vanwege beenwerk en het ontbreken aan regelmaat in de beweging niet opgenomen. The result of number 14. It's a mare with long manes, sufficient breed expression. It's a bit of a 3-part build. And the quality of the legwork is insufficient. The hind leg is also very sickle-hocked. And both the walk and the trot are not regular. So unfortunately we cannot accept her in the stud book. Ja, en wat ook met name mee heeft gespeeld in het beenwerk is dat de achterbeenstand erg sabelbenig is.
Ja, we zijn begonnen met de eerste groep 3-jarige veulenboekmerries. Te beginnen met catalogus nummer 16, een merrie van 1,59 meter. Zoals u kunt zien is de merrie nogal gespannen. We hebben haar de tijd gegeven om wat te ontspannen. Maar in de stap blijft ze vrij druk. De merrie heeft wat rasuitstraling betreft, zou ze meer neklengte mogen hebben. Ook een lichtere hoofd-halsverbinding. Ook is de hals, ja u ziet het dan niet, maar de natuurlijke halsstand is vrij horizontaal. De merrie heeft een voldoende bovenlijn, is voldoende lang gelijnd. Droog beenwerk, voldoende grote hoeven. De stap is kort en merrie heeft moeite met tact. In draf toont de merrie weinig lichaamsgebruik. Ze heeft draaft in een heel hoog ritme. En is ook wat nauw achter. Ze wordt opgenomen in het stamboek. The result of number 16. It's a 3-year-old mare. Height at Willis is 159. It's a mare that could have more breed expression. The poll could be longer. And the direction of the neck is very horizontal. She has a good top line, good position of the croup. She could be a bit more high-legged. Good quality of the legs. The walk could be more regular and more length of strides. And in the trot she could show more suppleness, more moment of suspension. She is accepted in the stud book today.
Dan hierbij de uitslag van catalogus nummer 17. Mary met de schofthoogte van 1,58. Mary zou meer rijker in de rasuitstraling mogen zijn. Mary is correct gebouwd. Zou iets hoogbeniger mogen zijn. Beenwerk mag meer kwaliteit tonen. De voorbeenstand zou correcter mogen. Mary die mag zich meer loslaten in zowel stap als in draf. In stap maakt ze linksachter een kortere pas dan rechtsachter. In draf draaft ze in een hoog ritme met weinig lichaamsgebruik. Ze wordt opgenomen in het stamboek. Result of number 17. Height at Withers is 158. She could have more breed expression. She has a correct conformation. The leg width could show more quality. And the stance of the foreleg is a bit toeing in. In the walk, the left hind leg is shorter than the right hind leg. And in trot, she shows a very high rhythm and not a lot of suppleness. She is accepted in the stud book.
De uitslag van catalogus nummer 21. Mary met een stokmaat van 1,60 meter. Mary zou rijker in de rasuitstraling mogen zijn. Is voldoende correct gebouwd, voldoende bovenlijn. Zou iets hoogbeniger mogen zijn. Het beenwerk kan meer kwaliteit uitstralen. En het achterbeen is sabelbenig. De stap is kort, zou meer mogen aansluiten. In draf zouden we meer kracht willen zien. De Mary wordt opgenomen in het stamboek. Result of number 21. Height at width is 160. Could have more breed expression. The conformation is sufficient. Could have more quality in the legwork. The walk could have more length of strides. And in trot we would like to see a more powerful hind leg. She is accepted in the studbook, no premium.
Ja, de eerste groep 3-jarigen. 7 merries gekeurd. De catalogus nummers 16, 17 en 21 zijn opgenomen in het stamboek. En de 4 merries die terug zijn gekomen zijn al een premie waardig. We beginnen met catalogus nummer 18. Is een hele moderne merrie. Hele luxe merrie, hoogbenige merrie. Merrie met al veel behang, veel rasuitstraling. Dus qua rasuitstraling en qua bouw benadert hij het fokdoel. De merrie die zou een iets minder hellend kruis mogen hebben. De merrie heeft kleine hoeven, voldoende droog beenwerk. De stap is kwetsbaar en de voorbeenstand is Frans. In draf toont de merrie voldoende houding, maar blijft daarbij iets hoog in het kruis. Ze wordt opgenomen in het stamboek met een 3e premie. Voor een hogere waardering zou ze meer moeten overtuigen in beweging. Maar een hele mooie merrie qua bouw en rasuitstraling. Dan krijgen we catalogus nummer 19. Is een evenredig gebouwde merrie die iets meer expressie in het hoofd zou mogen hebben, iets meer halslengte, iets meer neklengte. De merrie heeft een sterke bovenlijn, is iets neerwaarts gebouwd en zou ook wat meer jeugd mogen uitstralen. Het beenwerk heeft voldoende kwaliteit, grote hoeven. Het achterbeen is sabelbenig. De stap zou de merrie meer mogen aansluiten. In draf toont de merrie voldoende techniek, maar ze blijft in een hoog ritme draven en mag meer doortreden met het achterbeen. Ook deze merrie stamboek met een 3e premie. Dan gaan we verder met catalogus nummer 22. 3-jarige merrie, stokmaat 1,61. Merrie die ook wat rijker in de rasuitstraling zou mogen zijn. Wat meer halslengte, wat meer expressie in het hoofd, wat meer neklengte. Wel een merrie met een hele royale schoft-schouderpartij. De rug zou een fractie sterker mogen. Ook de romprichting zou wat opwaartser mogen. De merrie heeft grote hoeven en voldoende droog beenwerk. De stap is voldoende ruim en takmatig. In draf zou ze wat meer kracht en wat meer lichaamsgebruik mogen laten zien. De merrie wordt opgenomen in het stamboek met een 3e premie. En tot slot op kop geplaatst een grootramige merrie, hoogbenig, merrie met veel front, met een sterke bovenlijn, goede romprichting. Het hoofd zou een fractie edeler mogen. De merrie heeft droog beenwerk, voor is ze iets week gecoat. De stap is krachtig, sluit goed aan, blijft ook in de wendingen takmatig doorstappen. In draf toont ze veel balans met een goed gebruik van het achterbeen, voldoende houding. Veel knieactie. De merrie wordt vandaag opgenomen in het stamboek en sterverklaard met een 1e premie. Gefeliciteerd. So, the results of this group. We had 7 3-year-old volbook mares. Accepted in the studbook are 16, 17 and 21. Accepted in the studbook with the 3rd premium 18, 19 and 22. And accepted in the studbook with the 1st premium number 20. Hoe laten we weer doorgaan? Ja. 12 uur is nu, hè? Half 1 weer door, half uur. En we horen net dat de moeder van catalogus nummer 20 nu preferent is geworden. Dus felicitaties. En we kijken nog even naar de ereronde. Eerst van de nieuwe stamboekmerries met een 3e premie. En dan is het de beurt aan de kerstverse 1e premie stermerrie. En na de ereronde gaan we een half uur pauzeren. En we zien u graag om 12:30 weer terug.
We have a break now for 30 minutes and we will be back on the live stream at 12:30. Goed, zo.
niks meer. Prima. Ik doe niks. Oh. Ik doe niks. Oh. Ik doe niks. Twee keer een beetje. Nee, doe maar. Laat maar even stappen. Dan hierbij de uitslag van catalogus nummer 24. Een merrie met een stokmaat van 1,55 meter. Merrie zou royaler in de rasuitstraling mogen zijn. Is correct gebouwd. Beenwerk heeft voldoende kwaliteit en de standen zijn voldoende. Zou wat royalere hoeven mogen hebben. Helaas is de merrie zowel in stap als in draf onvoldoende regelmatig. En dat betekent dat ze vandaag helaas niet kan worden opgenomen. Result of number 24. It's a mare with a height at withers at 155. She could have more breed expression. She has a good conformation. The legwork could be a bit drier, and also the stance of the forelegs is a bit towing in. She also could have larger hooves. Both walk and trot were irregular, so unfortunately we cannot accept her in the stud book today.
verder. Dan hierbij de uitslag van catalogus nummer 25. Merrie die 1,62 meter meet. Merrie met heel veel rasuitstraling, met een sierlijke belijning, evenredig gebouwd. Merrie die helaas onvoldoende kwaliteit in het spronggewricht heeft, rechtsachter. In stap heeft de Merrie ook moeite met tact en zou meer ruimte mogen laten zien. Ook in draf heeft de Merrie moeite om haar balans te vinden. Dus helaas kan ze vandaag niet worden opgenomen. Result of number 25, height at width is 162. Very good breed expression, very good conformation. Unfortunately, the quality of the right hind leg hock is not sufficient. And both walk and trot are not regular, so we cannot accept her in the stud book today.
Dan gaan we verder met catalogus nummer 26. Een merrie van 1,58 met voldoende rasuitstraling. Hoofd zou wat edeler mogen, wel veel behang. Merrie die iets klassiek aandoet, maar wel voldoende correct gebouwd is. Merrie met heel hard beenwerk, royale hoeven. Merrie die in stap en in draf meer tak mag laten zien, maar het is voldoende acceptabel voor stamboekopname. Result of number 26. Sufficient breed expression, sufficient conformation, good quality of the legwork. Both walk and trot could be more regular and convincing, so she is taken into the stud book, no premium.
Ja, de tweede groep 3-jarige merries. 5 merries gekeurd, 27 was afwezig. Opgenomen in het stamboek catalogus nummer 26. Helaas konden we niet opnemen 24 en 25. En deze 2 merries zijn teruggekomen voor primering. Te beginnen bij catalogus nummer 28. Merrie van 1,57 meter. Merrie met een edelhoofd, mooie halsvorm. Die wel wat zwaar in de hoofd-halsverbinding is. Merrie heeft een goede schouderpartij. Zou iets sterker in de bovenlijn mogen. Merrie heeft een kort hellend kruis. Merrie is in blakende conditie, mooie appeltjes te zien. Heeft voldoende droog beenwerk. Het achterbeen is een fractie recht gesteld. De stap is voldoende takmatig, maar zou meer buiging in het spronggericht mogen tonen. De draf heeft voldoende balans en voldoende tact. Zou meer souplesse mogen tonen. De merrie wordt vandaag opgenomen in het stamboek met een 3e premie. Dan gaan we naar de merrie die op kop geplaatst is in deze rubriek. Merrie van 1,67, royaal ontwikkeld. Zou iets meer jeugduitstraling mogen hebben voor haar leeftijd. Merrie is lang gelijnd, heeft veel front, veel statuur. Merrie beschikt over een lang voorbeen, goede romprichting, royale hoeven. De stap die had wat spanning, maar als ze tot een beetje in de rust komt, dan stapt ze voldoende ruim en takmatig. Ook de draf, een mooi gebruik van het voorbeen. Zou misschien achter nog iets meer onder mogen treden. Maar al met al genoeg om vandaag ster te worden verklaard met een 2e premie. Gefeliciteerd. Result of this group. The second group of 3-year-old mares. Number 27 was absent. Number 26 is accepted in the studbook, no premium. Numbers 24 and 25 are not accepted. And number 28 is accepted with a 3rd premium. And number 23 is accepted and declared star with a 2nd premium.
Ja, we zijn begonnen aan de rubriek Stamboekmerries voor sterverklaring. Begonnen met catalogus nummer 29. Een 13-jarige merrie. Merrie met heel veel rasuitstraling, veel behang, edelhoofd, mooie halsvorm. Merrie die iets klassiek aandoet, iets neerwaarts gebouwd is, maar wel een hele brede lendenpartij heeft. Merrie die voldoende kwaliteit beenwerk heeft, voor iets week gecoat. Helaas maakt dat de beweging niet overtuigend genoeg is voor primering. In stap zou ze meer aan mogen sluiten, was ze wat gehaast. En ook in draf zou ze meer krachtiger en overtuigender mogen draven. Dus een prachtig merrie qua exterieur. In beweging helaas niet toereikend voor verhoging. Dankjewel voor de presentatie. 29, it's a very nice mare. It's a 13-year-old mare. Very good breed expression, also a good conformation. But the walk and the trot were not sufficient for star declaration. Oh.
Zo, schijt. Stappen.
Hierbij de uitslag voor catalogus nummer 31, een 6-jarige stamboekmerrie. Merrie met ruim voldoende rasuitstraling, ook een hele correct gebouwde merrie met een sterke bovenlijn, een hele sterke lendenpartij, goede kruisligging. We zagen graag wat meer kwaliteit in het beenwerk. De stap is voldoende takmatig, maar zou iets actiever mogen zijn. En in draf zouden we graag wat meer kracht, wat meer ruggebruik willen zien. De merrie wordt niet geprimeerd vandaag. Result of number 31. It's a studbook mare, 6 years old. Height at width is 166. Very good breed expression and good conformation. The quality of the hocks could be better. The walk is sufficient. In trot we would like to see more power and more suppleness. She doesn't get a premium today.
We hebben hierbij de uitslag. Ik kom zo. We hebben de uitslag hier van de rubriek graadverhoging. Niet geprimeerd waren de nummers 29 en 31. Van catalogus nummer 33 hebben we de presentatie beëindigd. En de paarden die hier terugziet in de baan zijn allen premiewaardig. Te beginnen bij catalogus nummer 32. Een moderne, hoogbenige, langgelijnde merrie. Met een goede bovenlijn, goede romprichting. Het kruis zou wat langer mogen en wat minder hellend. Merrie heeft droog beenwerk, sabelbenig achterbeen. Merrie stapt goed, draaft functioneel, voldoende opwaarts, ruim, mooi gebruik van het voorbeen. Mag aan kracht winnen in het achterbeen. De merrie wordt vandaag opgenomen, die is al opgenomen, maar de merrie wordt vandaag sterverklaard met een tweede premie. En dan gaan we naar nummer 30, een 9-jarige merrie. Mag even voor de camera worden opgesteld, Tjibbe, als je dat wilt. Dan kunnen de mensen ook even meekijken. Een 9-jarige merrie die goed bewaard is. Merrie die royaal gelijnd is, goede bovenlijn heeft. Wat rasuitstraling betreft een voldoende licht hoofd-halsverbinding, voldoende sprekend hoofd. Merrie die in stap voldoende lichaamsgebruik laat zien en goed aansluit. In draf een snel achterbeen laat zien, een krachtig achterbeen. Het ritme is misschien een beetje hoog, maar wel heel veel snelheid in het achterbeen. Ook deze merrie wordt vandaag sterverklaard met een tweede premie. Gefeliciteerd. The results of this group. Numbers 30 and 32 are declared star with a second premium. The numbers 29 and 31 didn't get a premium today. And number 33, we stopped the presentation because of welfare reasons.
Goed zo. Goed. Tot slot van deze dag nog twee... Ja, maar hengsten doen we altijd individueel. Wou je ze bij elkaar hebben. Tot slot van deze dag twee hengsten, twee Veulenboekhengsten, 3 jaar oud. Deze catalogus nummer 34 is een hengst met veel statuur, een goede belijning, of een hengst die correct gebouwd is, hoogbenig, lang gelijnd, goede kruisligging, goede romprichting, voldoende droog beenwerk. Hengst die in stap wat meer lengte van passen mag laten zien. In draf toont hij veel tact. De hengst wordt vandaag ster verklaard. Result of number 34. It's a Volboek stallion, 3 years old. Very good breed expression, good conformation. The walk was short. In trot he had a lot of balance. He is declared star today.
Goed, hey. Goed. Goed, hey. Hey! Ja, tot slot catalogus nummer 35. Een hengst van 1,67. Een grootramige hengst, hoogbenig. Die misschien iets meer jeugd mag uitstralen. Paard met voldoende kwaliteit beenwerk. Die voldoende stapt en in draf een iets meer snelheid in het achterbeen mag laten zien. Vandaag het exterieur is toereikend, maar de beweging is vandaag niet toereikend voor sterverklaring. Dan wil ik hierbij iedereen bedanken die deze keuring mogelijk heeft gemaakt. En ook een goede samenwerking met de ringmeester en de meter. Goede aanvoer. Fijn dat u er als publiek was. We hadden het mooi weer. Goede verzorging. Mijn collega's Ansje, Dick en Wil, hartelijk dank voor de samenwerking. Degene die altijd alles in beeld brengt, Adrian Meindesma, dankjewel. Johanna Faber voor de foto's. We wensen jullie nog een fijne dag met het mooie zonnetje. En tot de volgende keer.